Mijn naam is Gerrit Kuper, ik ben projectleider voor het project Ruimte voor de Rivier in Zwolle voor Waterschap Groot Zalland. En we staan hier bij de dijkverlegging in Westenholte. Het doel van deze excursie, wat mij betreft, is om mensen die zich veel achter bureaus en in theorie met dit soort werken bezighouden, om die in de praktijk te laten zien hoe dat in de praktijk gaat en tegen welke obstakels je dan aan kunt lopen. Dit project is een van de twee Zwolse maatregelen en hier in Westenholte verleggen we over een lengte van ruim 2 kilometer, 2200 meter om precies te zijn, de dijk. Die gaat 300 meter meer landinwaarts om zo ruimte voor de rivier te maken. En die nieuwe dijk wordt een dijk met een zandkern en daar een kleischil omheen. En de rivier krijgt daarmee een heel stuk meer ruimte. Daar komen 1 of 2 nevengeulen bij. Dat hebben we willen laten zien. Iets anders wat we hebben willen laten zien is wat dit project betekent voor de mensen in de directe omgeving. Op de tekentafel is het een heel mooi kaartje, maar in de directe omgeving is de impact vele malen groter. Vragen die onder de groep leven zijn vooral hoe we met de grondstromen in dit project omgaan, met die verschillende grondstromen. Hoe we met zaken als piping en kwel omgaan, dat is natuurlijk in deze wereld zijn dat hele belangrijke zaken. De doorloop van zo'n project en de snelheid die je dan toch hebt, omdat iets ooit politiek afgesproken is en het lang duurt voordat je in het veld in uitvoering bent. Ja, en nogmaals heel veel technische vragen over de stabiliteit van de dijk, over materiaalopbouw, materiaalgebruik, dat soort zaken, rivierkundige vragen. Natura, flora en fauna zijn heel belangrijk in dit project. Naast waterveiligheid is ruimtelijke kwaliteit een hele belangrijke nevendoelstelling. Eigenlijk de tweede doelstelling van dit project. Natuur is een beperkende voorwaarde in de wijze van werken. Vanuit de vergunningverlening van de Natuurbeschermingswet en de Flora en Faunawet worden daar specifieke eisen aangesteld wanneer we waar aan het werk mogen en wanneer niet. Als het project zomaar gerealiseerd is, zullen hier enorme natuurwaarden ontstaan. Onder andere het Kwartelkoninggebied in Schelle is een hele belangrijke, maar ook hier de uitbreiding van de Vreugde Rijke Waard, waar al heel veel natuur in zit, die krijgt nog veel meer natuurwaarde.